Welkom beste kijkers bij de vierde aflevering van RTV Scheldemond, de Orgels van Zeeland. We zijn hier op weg naar Ossenisse, waar dat wij in een privé-eigendom van een kerk zullen spelen op het orgel dat er al sinds de jaren 60 staat. Ik ben hier samen met Jan Rubbens en wij hopen dat u veel plezier zal beleven aan het bekijken van deze aflevering. Nou, daar zijn we dan, beste kijkers, aangekomen in de kerk in Ossenisse. Ondertussen al enkele jaren privé-eigendom van onze gastheer en gastvrouw. Het orgel verkeert nog in relatief goede staat en daar gaan we zo meteen naar luisteren, maar eerst een interview. Nou Jaap, we staan hier onder een prachtige kastanjeboom op de begraafplaats van de kerkgebouw in Ossenisse. Kun jij iets vertellen over de historie van de kerk? Ja Jan, welkom in Ossenisse bij dit toch wel bijzondere gebouw wat jullie al een klein beetje kunnen zien hier achter je. Een relatief nieuwe kerk eigenlijk, in 1914 en 1915 in 1 jaar tijd gebouwd. Wel een bijzondere prestatie. En als je dan kijkt naar het dorp Ossenisse, wat ik zelf nog steeds vind een enorme grote kerk voor een relatief klein dorp, maar nog steeds in goede staat. Wij mogen er al zo'n 20 jaar in zitten, dus helaas wordt hij dus ook niet meer voor de dienst gebruikt. Het bijzondere van deze kerk was bij de verkoop dat er dus ook een woning in mocht, dat er dus bewoond mocht worden, wat wel bijzonder is, wat wij dan dus ook doen. En een kerk gebouwd in de stijl van de bekende architect Cuypers, maar eigenlijk gemaakt door Wouter te Riele. In die tijd de echte tekeningen, een leerling van Cuypers. Dus dit soort kerkgebouwen zie je wel meer. Een geweldig imposerend gebouw. Veel ruimte erin. En wij proberen het een beetje in deze staat te behouden. En zolang je nog een beetje zelf kunt doen, dan lukt dat nog een beetje. Maar het is wel een uitdaging. Kun je iets over het mooie kerkgebouw vertellen? Want dat is toch behoorlijk karakteristiek, hè? Ja, het is in ieder geval geen Romeinse stijl met de ronde bogen, maar meer de spitse bogen, de gotische stijl van de ramen natuurlijk, omdat het echt een nieuwere kerk is. En de gotische ramen, de spitse bogen, gewoon veel sterker waren dan de Romeinse bogen. Je ziet wel hier en daar een scheurtje in de kerk komen, wat toch relatief normaal is. Het is eigenlijk de 4e kerk in Ossenisse. Er is ook eentje in het verdronken land verdwenen. En hier heeft iemand een paar honderd heipalen ondergezet, zodat die blijft staan. Dat is eigenlijk nog te danken aan een Belgische ondernemer die voor een paar gulden destijds er wat paaltjes onder heeft gezet. En het is kennelijk goed gegaan, want hij staat nog steeds. Ja. En jullie doen ook nog wel eens tentoonstellingen, begrijp ik, hè? Nou ja, de zaal leent zich er natuurlijk wel voor. En vooral in de zomer is het fantastisch vertoeven natuurlijk in de kerk. En tentoonstellingen, feestjes. Het is een mooie ruimte om te kunnen gebruiken. En helaas de afgelopen jaren met corona was er natuurlijk niet zoveel te doen. Maar we hopen dat toch nog wel veel te gaan doen. En als we er zijn, laten we ook nog wel regelmatig mensen binnenkomen die dan toch nog eens kunnen kijken in het gebouw waar ze vroeger communie hebben gedaan, getrouwd zijn, gedoopt zijn. Dus dat is best wel leuk dat de mensen dat kunnen. En iemand die geïnteresseerd is in oude gebouwen, want dat doe ik zelf ook, wil ik er ook graag in kijken. Ja. Jaap, dankjewel dat wij hier in de kerk mogen kijken en filmen en ook naar het orgelspel. Ik ben benieuwd wat er Tim van terecht gaat brengen, maar ik heb het volste vertrouwen. Hoi Tim, ik heb net een leuk interview gedaan. Succes met het spelen en ik ben benieuwd wat je allemaal gaat vertellen. Nou, beste kijkers, we zijn hier natuurlijk in een woonhuis. Dat betekent dat we niet overal mogen filmen en dat de kerk er ook van binnen niet meer helemaal uitziet dan de doorsnee kerk.
Maar wat het wel interessant is, is de staat waarin dat dit orgel verkeert. Het is gewoon een orgel uit de jaren 60, 1 klavier, elektropneumatisch. Een kleinere versie van wat wij in de vorige aflevering in Hengsdijk zagen. Waar dat veel staat in dit soort kleine dorpskerken hier in Oost-Vlaanderen. Maar wat het wel bijzonder is, is de staat waarin dat het orgel verkeert. Het orgel is nooit gesloopt, maar het is ook nooit gerestaureerd. Het is relatief goed bewaard gebleven gedurende diverse verbouwingen hier in de kerk. En het klinkt ook nog redelijk in toon. Als voordeel kunnen we zelfs in het orgel gaan kijken, waar ik nu een stukje uitleg over ga geven. Nou, wij zijn hier aan de achterkant van het Vermeulenorgel. En ik kan hier een beetje uitleg geven over hoe het orgel nou in elkaar zit. Nou, we hebben voorin natuurlijk die grote frontpijpen. Dat zijn de onderste paar tonen van de prestant 8 voet. Dus die onderste pijp is ook 8 voet hoog. En dan hebben we hier ook de hele kleine pijpjes van de mixtuur. Die zijn pakweg maar 3 mm dik. En die zorgen voor die hele schelle, dogharde tonen. Nu ligt er heel erg veel stof in het orgel, ook wat steengruis. Het orgel heeft alle verbouwingen hier in de kerk niet helemaal zonder schade overleefd. Er is ook ooit nog lekkage geweest. En het is nooit gerestaureerd, maar toch klinkt het nog goed. Dat is natuurlijk kenmerkend voor de orgelbouw van orgelbouwer Vermeulen. Die gedurende de 20e eeuw overal in Nederland kleinere en ook iets grotere orgels heeft neergezet. Die van dusdanig goede kwaliteit zijn dat ze tegenwoordig zelfs worden verscheept naar het Oostblok als er hier kerken sluiten en het daar nog steeds 20 jaar tot 30 jaar trouwe dienst zullen volbrengen. Nou, dat was het dan weer, de 4e aflevering van RTV Scheldebond, de orgels in Zeeland. We hopen dat u genoten heeft van deze iets wat bijzondere aflevering en hopen ook dat u de verdere afleveringen zult bekijken. Nou, tot de volgende keer maar weer. Dank u wel, Tim. Ja, graag gedaan, Jan.